4 minuten. Oh, 4 minuten. Oh, Spannend, dit was spannend. vandaag gaat het eigenlijk om de woord, hè Jan. Dat er net om die woord gaan, want dan zijn we zo snel maar doorgekomen. Dus 11 uur. 11 uur. 11 uur nou. De eerste namen kapot. Ik heb er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 opgeschreven, maar dan 4 stonden er niet. Nog niet, hij was al nog niet. Nog 2 uur te gaan. Nog 2 uur. Wordt vervolgd. Wordt vervolgd. Zo het? Ja. Zet hem nog eens aan. Kijk, ja. Want gewoon, misschien zijn ze weer begonnen in de tweede uur. Tot zo. Hoi. Hoi. De pruiken en de huidjes staan sterk stoer in de wind. De swingspult van de netjes, acht met zin Deze wil je van de gelegenheid het boek maken om jederein te